Gezellig. Nou, gezellig toch? Zo'n feestje? Doe nou, jongens. Ik bedoel het zo slim net. Ik ben echt wel wies met je, maar... Echt. Nou. Is dat beter? Oh ja? En waarom zijn jullie dan niet schrik dat wij er niet van kennen? En dat studio even omroep van neer is, dat wij net het genoeg werkje, dat we lijfwammers binnen en dat uw televisiereportages net goed binnen. En uw radioprogramma's, dat die net dogen. Dat de muziek net goed is, de interviews min. En dat de koffie net lekker smakkert. En dat de wc's jonken. Ja, dat doe je zelf ja als je op huis zitten. Jongens, dat zit er toch al in je bij. Dat is pep talk om samen te zitten. Het is gewoonte dat bij zo'n feestje dat een directeur dan een taspraak houdt. En ik zou midden directeur wijzen als ik net deze gelegen niet ongriepen zou om je hem even op scherp te zetten. He? Als een voetbaltrainer. Nou, ik viel me oors net echt oppept, mag ik zeggen. Nee. Ik ga wel eens een leukere jeetje-feestjes maken. Nou ja, het is vanzelf de eerste keer zelfs, hè. Misschien nog 2 jaar, maar dat 2 jaar besteden, dan kunnen we wat oors bedenken. Maar nou, en het eten smaakt het best. Wat is dat eens? Fazant. Wilde fazant. Puur natuur. Lekker wild, vast lippenvlees. Dat heeft de eerste nog in het bos kom, denk ik. Lippenvlees? Ah, gatsie! Ah, nee, nou, dat die dit net op je, hè? Jakkes. Jongens, dit is wildschotel. Dit is een echte originele wildschotel. Dit is het duurste, het beste vlees dat er is. Dat krijg je alleen maar in de duurste restaurants. Nou, jongens, doe nou net zo. Alleen nog omdat je mijn taspraak dat mooi vond. Maar van de baan vind je dat nou net zielig voor zijn best. Die hier is mooi boetenbadje kent in het bos. Het is prachtig waar, joh. Zielig. Het gaat erom dat wij Jood ons eerste jidje vieren. Eerste jidje voor Studio F. En dat wij het gezellig gaan. Dus ik zou zeggen, een smakelijke voortzetting allemaal. Op Studio F. Nou jongens, welkom op de afterparty. Zo grif gezelliger wezen dan het eetfeest van iets krijgt. Er is van de baan eens. Voort. Daarheen. Mijn hoes. Hij heeft geen tijd meer om te helpen, zei er. Dat is ik een mooie boel. Eerst een feest van neer te organiseren en een uitnaaien op de arbeidspartij is. Dus mem zei dan altijd, op het feest een beest en op het werk een skurk. Hé! Hij kan toch zelfs ik wil een feestje organiseren? Zonder van de baan. Ja, wees. Een feestje zonder hemelsvolle gezellige. Vanzelfs. Hé, wanneer zijn we het doen? Ja, ze dreed er weer een reden is voor een feestje. Wanneer iedereen je?
Oh, ik pas oriëntaal hier. Ja, nou, en ik nog later. En doe ik. Ik hoor een paar weken, maar de jestvakantie. De jestvakantie. Dat is een prachtige tijd van feestje. Hé, wat voor cadeautje was dat? Nou ja, ik zoek eens op vakantie. Ik ben net thuis met mijn jeetje, jongens. Oh. Nou, dan doen we het zonder daar. Nee, dat ken ik. Dat is net leuk van Mieke. We moeten een oortijdstip uitzitten. Nou, Nou? ja, waarom net? We zijn al je binnen waren en die jongen er lang voorbij. Let u, Mieke, had je voor niet helemaal vieren. Een nachtfeestje, dat is leuk. Ja, nou, waarom net? Ik kan alleen net trakteren, want ik hier vanzelfs net op rekenen. Nee, dat hindert niet. Wij trakteren die op een kanaalfeest. Ja, Nou, leuk. Ja, ik krijg alles aan het oprijden. ja, maar dat jou dan eens niet, je. Dan houden we boeten in het bos. Ja, dat kan best, dat is mooi waar. Ja, leuk. En wat moet je hem daar dan van? Dat, blijft een verrassing. Ja? Michael, haast komen? Ja, nee, even geduld. Ja, maar Mieke, pas als de klok 12 uur slaagt, dan maar toch niet boeten daar. Hibbelen. Ja, dat wie sto, hè? Hibbelen. Ik ga die wel trooien, hè? Jongens. Oebelen. Oebelen. Ah, jongens. Waar ben je hem? Ah, ja, nou. Maar dit is een pad, jongen. Ik weet heus wel dat spook net echt bestemmen, maar dan is die lood, joh. Oh. Wie is wel benauwd, hè? Ja, wist je wat bedoel? Dat was toch het lekkers van APH. Ja. Jongen, dat was spieden dat we net mijn naam hadden in de drinken. Dus het feestje eigenlijk net compleet. Wat maakt het nou, het is toch gezellig? Dat is nog niks. Elk lood wist ik net of je met weer nog meer. Dit is verschrikkelijk. Ja. Dit is toch niet helemaal elk lood. Wat weer dat? Ik weet net. Wat? Jawel, gauw!
Een fazant. We huis bang, maatje, litten tron fazant hier in de bosbotten. Zand. Kijk, het het best wat we Joen opbieden moest. Nou, die ging mooi nog de keer watje kent. Nee, volgens mij denk je een bradje, jongens. Als we zand sokkeloeden, weet je. En zuid rennen. En het wordt alles zo'n hang. Nee, volgens mij is het best op een vlecht. Van waar? Ik verspoel me zeker. Jongens, ik weet het. Misschien zullen we het aans nog. Wat wie dat, Appie? Een struiper. Op jacht naar die verzand vanzelfs. Oh, gosje, dat heer me best. Dat leidt hartstikke met de broodjes omheen op de tafel. Wacht. Misschien kunnen we dat best wel redden. Maar hoe? Oh, goed zo, jongens. Wat zegt die man benauwd, hè? Ja, nou, eigen schuld. Maar er is me net in donker om erin te struipen. En dat streupenzaak, dat is een mooi kwiet. Dat nemen we mee en dat smeten we in een container en kan er net meer op jacht in zijn. Hé jongens, die man het verste doel was om lang voor de blauw. Maar misschien wat je er al in zit. Cola. Lekker. Bekertjes, ik nog. Ik zeg, kijk Sinterklaas hier. Hé, krentenpopjes. Oh, dat is het. Afvalde koeken. En bolen met cheese. Genoeg voor u zo'n heel mooi feestje te houden. Nou, Mieke, ik zou zeggen van het ook weesje. En nog een heel hoop jennen die zoens erbij. En dat is maar nog liefkeuren meest. Ja? Hyper de piep. Hoera! Ja. Nou, jongens, ik mag echt zeggen... Ik had nog nooit zo'n leuk jeetje-feestje gehad. Zoens. Op, Mieke.
Kom eens, Studio F.